waarom bent u na 2,5 jaar vrijwilligerswerk in Zuid-Afrika in een kinderthuis, waarom hebben u en uw vrouw besloten om, want het was een lange tijd, zei u zelf, 2,5 jaar, om weer terug naar Nederland te komen? Ja, dat was simpel om de band met de eigen kleinkinderen niet te verliezen. Ja, we hebben 6 kleinkinderen en die waren nog jong. En we zijn dus in die 2,5 jaar ook 2 of 3 keer terug geweest naar Nederland voor een paar weken. Omdat je dus probeert die band nog vast te houden. En als je inderdaad 2,5 jaar echt fysiek niet meer in Nederland bent, dan kennen ze je niet meer. Mensen, dan is het moeilijk om de band weer op te bouwen. Dus dat was ook heel bewust. 2,5 jaar is voor ons de periode die we in willen steken. Dan moet het ook over zijn, anders is het hier weer moeilijk opstarten. Ja, is het gelukt? Het is wel gelukt. Ja? Ja, we zijn al 6 jaar terug, dus het is al even geleden. We zijn er in 15 naartoe gegaan, zijn in 18 teruggekomen. Is er nog contact? Maar elk jaar gaan we erheen. Ja? Ja. 10 weken. Want we hebben heel veel vrienden daar en dat kinderthuis, dat is eigenlijk een soort familie geworden, degenen die daar werken. En dus we gaan daar elk jaar voor 10 weken naartoe en dan hebben we nog weer wat hand- en spandiensten die we kunnen doen en voor de rest vrienden bezoeken enzovoort. Ja. Daar zijn we nog steeds bezig, dus het is niet echt vakantie. We hebben maar een paar dagen of een paar weekenden we gaan met een paar mensen nog even uit. Maar het is overwegend toch gewoon werken, vrijwilligerswerk doen. Hoe fijn is dat om 10 weken lang dan weer met mensen in dezelfde mindset kijk, samen je hebt te zijn? natuurlijk heel veel contact via WhatsApp. Je hebt meerdere WhatsApp-groepen. Betekent dat je op die manier wel op de hoogte blijft. Je hoort heel veel, maar je mist het zicht erop. Ja. Dus je hebt toch minder gevoel erbij als dat je fysiek op die plek bent. Ja. Dus dat is inderdaad wel anders. Ja. Is het, als je dan weer op die plek bent, is dat dan ook een soort van thuiskomen? Ja, zeker. Ja? Ja, als je van de luchthaven wegrijdt, je bent natuurlijk al zo vertrouwd met die omgeving, dus je weet je weg te vinden. Ja. Maar dat voelt meteen als thuiskomen. Ja, het is gewoon je tweede thuis. U had het net over uw geloof, dat u enorm heeft geholpen ook in die overtuiging om daarheen te gaan en dat vrijwilligerswerk te gaan doen. Als je daar dan eenmaal bent, dan helpt je geloof, denk ik, je ook om je werk daar te doen. Nu zag ik dit. Ja. Dat is uw geloof? Ja, dit is dus een Israëlisch term, shalom. Maar dan denk ik meer aan het Joodse geloof. Ja, nee, dat is het niet. Het gaat meer om de term shalom, wil zeggen vrede met God. Ja. Ja, en dat is iets, wij zijn protestants, dus dat heeft daar niet echt rechtstreeks mee te maken. Maar gewoon de term shalom, vrede met God, die is goed. Ja. En dat draait het ook om. Ja, nou, lastig genoeg. Oorlog is van alle tijden. Ja, maar goed, daar kun je inderdaad je vraagtekens bij plaatsen. Dat gaat gewoon niet goed. En zoals het nu in Israël gaat, dat gaat niet goed. Dat is niet goed. Daar sta ik ook echt niet achter. Maar het gaat al zo lang niet goed. Nee, maar dat is inderdaad... Vanaf de oprichting van de staat zijn de Palestijnen een beetje opzij gezet. En je ziet dat nu helemaal ontsporen. Ja. Dus dat is heel triest. En er is niemand die tegenwicht biedt en zegt, nou is het genoeg geweest, terug. En dat is inderdaad wel heel verdrietig. Ja. Want eigenlijk zijn er alleen maar verliezers daar, hè? Ja, dat klopt. Ja. En u zegt net, althans dat proef ik een beetje uit uw verhaal, zou er eigenlijk iemand boven moeten staan die zegt van jongens, nu is het genoeg geweest. Maar vind maar eens een oplossing. Ja, dat is een beetje het probleem. Kijk, de VN heeft er eigenlijk nauwelijks meer status. Hè? Ja. En dat wordt met diegene met een vetorecht, alles wordt terzijde geschoven. Hè? Ik ga gewoon lekker door. Dus dat is inderdaad een zwakte. Nou ja, voor de rest, de wereldmachten, die gaan in principe hun eigen gang. Hè? Alleen, en dan zie je dus dat de VS nog eigenlijk
automatisch Israël steunen, wat er ook gebeurt. Ja. En dat is wel zwak. Dat is zo gegroeid, hè? Ja, dat ze niet zeggen, nee, nou terug, je overdrijft, je gaat veel te ver. Want het aantal slachtoffers aan de Palestijnse kant is natuurlijk vreselijk. Ja. Denkt u dat het leiderschap van Donald Trump daar nog iets aan gaat veranderen? Ja. Aan die steun van de Verenigde Staten voor dat vraag ik me af. Hij uit zich wel heel stoer, maar ja, wat gaat hij echt doen? Hè? Dat weet ik niet. We gaan het beleven de komende 4 jaar. Ja, ik denk het, ja. Of we daar blij van worden is het tweede, maar ja, we gaan het beleven. Ja. Ik heb enorm veel bewondering voor hetgeen wat u nog bent gaan doen na uw pensionering, eigenlijk. Heeft u die boodschap ook doorgegeven aan uw kinderen? Zo van, let op elkaar en zorg voor elkaar. Die weten al van jongs af aan dat wij zo'n plan hadden. Want dat hadden we al ver voordat ik met pensioen zou gaan. En gezegd, nee, we willen nog eens 2,5 jaar daarna ons ergens inzetten. Vrijwillig. Nou, dus dat wisten ze. Ze wisten ook dat we dus inderdaad dan die tijd weg zouden zijn. En dus ze minder met ons konden delen. Dus... ja, nou goed, en er zijn ook kinderen die eigenlijk een vergelijkbaar ding hebben gedaan, maar toen ze jong waren, die zijn een aantal jaren naar Suriname geweest, om daar ook in zorg en in bouw voor het land te zijn, voor de minder bedeelden. Ja. Dus ja, die hebben het zelf al gedaan. Ja. Dus, er zijn er ook een aantal die hebben stage gelopen, ook in Afrika. Dus ja, het zit wel een beetje in de familie, kun je zeggen. Ja. Oké. Dus, maar het moet heel moeilijk geweest zijn soms om zo lang zonder je kinderen te zijn, je kleinkinderen, en andersom ook zonder je ouders. Dat is het ook. Goed, dat hoort bij zwaar woord offer. Hè? Gewoon die inzet, dat heb je er dan voor over. Voor iets goeds moet je soms een offer brengen. Ja. Wonen de kinderen, hoeveel kinderen heeft u? 6. 6. Ja. Wonen ze allemaal een beetje in de buurt? Ja, een uur afstand van hier. Maximaal? En er is één die woont op 2 uur afstand. Dus, maar voor Zuid-Afrikaanse begrip is dat dichtbij. Ja, klopt. Want ja, als je in Zuid-Afrika ergens naartoe moet, van Johannesburg naar Kaapstad, dat is 1600 kilometer. Dus wij hebben het dan hier in Nederland over. Hè? Ja. Waarom heeft u ervoor gekozen om in Geulen te gaan wonen? Want u klinkt niet als iemand die hier geboren en getogen is. Nee, in het tegendeel. Oorspronkelijk kom ik uit de stad Groningen. Dus ja, veel verder weg kan bijna niet. Nee, dat heb je toch ongeveer wel gehad in Nederland. Ja. Nee, maar dat is zo. We kwamen voordien uit. We hebben meer dan 30 jaar in Best gewoond bij Eindhoven. En toen we naar Afrika gingen, hadden we al gezegd: als we terugkomen, dan gaan we naar Zuid-Limburg. Zuid-Limburg, daar kwamen we in die tijd wel eens een weekend om te wandelen of te fietsen. En dat landschap spreekt ons heel erg aan en daar houden we van. Ja. En ook de kerkelijke gemeenschap in Maastricht, daar hebben we ook goede ervaringen mee in die tijd. Nou, het is maar een klein clubje, die kan wel wat ondersteuning gebruiken. Dus op die manier hebben we gezegd, dan gaan wij dus naar Zuid-Limburg verhuizen. Dus dan slaan we 2 vliegen in 1 klap. Bent u toch weer aan het helpen, hè? Ja, en kijk, en als er wat aan de hand is bij de kinderen of kleinkinderen, 1 uur of 2 uur rijden, dat is helemaal geen probleem. Ja. Dus dan ben je er ook zo. Ja. Maar voor elk wisselwasje ben je er dan even niet. Van ik moet even naar de tandarts, kun je even oppassen. Want dat was natuurlijk, als je in de buurt woont, dan krijg je dat. Nou, er zijn ook andere oplossingen voor te bedenken. 6 kinderen, hoeveel kleinkinderen heeft u dan? Ook 6. Ook 6? Ja. Oh, dat is dus 1 op 1. Verdeeld. Ja. Hoe vaak komen ze hier? Ja, het is een beetje afwisselend. Soms zijn ze een paar maanden niet en dan weer heb je er meerdere tegelijk. Ja. Dus dat is een beetje wisselend. Het hangt ook natuurlijk van het seizoen af. In de zomer hebben ze natuurlijk wat meer trek om hier naartoe te komen. Ja. En dan gaat u er samen op uit in het Heuvelland. Ja, en dat is, je kunt hier zo
Je kent de omgeving, neem ik aan. Dus Ja, als je hier heb je dat uitzichtpunt over, over het kanaal de Maas, zo België. Ja. Dat was onze eerste kennismaking met de omgeving. Ja. Daar we iemand spraken, die zei, toen waren we met een auto met de fietsen achterop. En toen gingen we huizen kijken. En toen zei hij van, ja, je moet hier niet fietsen, je moet daar gaan heen lopen. Dus wij daarheen lopen en waren hooglijk verrast, hè, met het uitzicht wat je daar had. Ja, zeker ook omdat je in Geulen heb je het hoge deel waar u woont. En beneden. En je hebt Oud-Geul. Ja, dat is een cadeautje ook, hè? Ja. Ja, nou goed, en het nadeel van het cadeautje is die wateroverlast in 21. Hè, daar hebben we toen ook wel iets van meegekregen. Ja. Dus ja, toen hadden we nog gevraagd of we mensen onderdak nodig hadden, maar dat bleek niet nodig. Blijkbaar hadden ze nog familiekennis in de buurt. Dus die hebben zichzelf kunnen redden. Maar ja, het is wel schokkend als je die verhalen achteraf op hoort. Ja. En hoe lang daarna suddert. Ja. Die ellende. Ja. Dat je 2 jaar later nog niet uit de sores bent. Ja.